Voor Anita Pijpelink van GroenLinks PvdA is het erop of eronder. Maandag ging zij op ronde door Midden-Zeeuws-Vlaanderen. De tour begon met een Hollandse stampot bij buurthuis De Triangel in Terneuzen. Ja, ontzettend druk, maar heel erg leuk. We gaan heel gemeente Terneuzen door, van Sluiskil tot Axel en in Terneuzen, Zaamslag ook nog. Veel buurthuizen bezoeken, veel projecten waar mensen samenkomen. Ja, het is ontzettend leuk om in de laatste campagnedagen hier te zijn. U woont in Middelburg, maar u komt uit Hoek, hè? Ja, klopt. Ik ben geboren getogen op de Noek, zoals ze dan zeggen. En op mijn 19e ben ik het huis uitgegaan om te gaan studeren. En Zeeland bleef wel lonken, dus ik ben eerst in Oost-Soeburg en nu in Middelburg al heel lang wonend. Maar Zeeuws-Vlaanderen heeft natuurlijk wel een speciaal plekje in mijn hart. Mijn ouders wonen hier ook nog, mijn schoonmoeder. U staat op plaats 26, net niet in de Tweede Kamer, of wel? Ja, het is een beetje een net niet, net wel plek als je naar de peilingen kijkt. Ik hoop dat dat woensdagavond blijkt dat dat allemaal ruimschoots natuurlijk gelukt is. En ik zou graag verder willen. Ik ben nu bijna 2 jaar Kamerlid. En je moet toch wel heel erg wennen in het begin. Dus voor mijn gevoel ben ik nog maar net bezig en zou ik graag door willen. En dan ook met dezelfde portefeuille? Ja, dat is natuurlijk ook een beetje aan de fractie, hè, aan de nieuwe fractie. Van welke specialiteiten zitten daar? Maar ja, iedereen weet wel dat mijn hart en specialiteit natuurlijk wel bij het onderwijs zit. Dus dat zou mooi zijn. En daarnaast zit ik in de parlementaire enquêtecommissie Corona. En die zou ik gewoon heel graag ook af willen maken. En u bent hier in Zeeuws-Vlaanderen om voorkeurstemmen te ronselen. Het is altijd maar de vraag bij welke campagneactiviteit je nou mensen over de streep trekt. En dat doe ik ook eigenlijk altijd gewoon heel impliciet en niet heel expliciet. Ik vind het vandaag vooral heel erg leuk om te gaan kijken wat gebeurt er allemaal in die buurthuizen, in die wijkverenigingen waar mensen bijeenkomen. Hier ook, Zeeuwse Gronden is hierbij betrokken. Ja, dat zijn natuurlijk prachtige organisaties die zo van betekenis zijn voor de inwoners. Ja, en als dan iemand op het eind van deze dag denkt, nou weet je, fijne vrouw, ik vertrouw er, ik geloof er. En het programma waar ze voor staat, daar geloof ik ook in. Dan is dat meegenomen. En wat zijn uw plannen als u niet in de Tweede Kamer komt? Ja, dat is een goede vraag. Dat weet ik eigenlijk niet. Maar dan zie ik het wel weer. Het liefst zou ik wel weer in Zeeland en voor Zeeland aan de slag willen.